wonder wat op jouw mind is. Like, raakt ze ook excited als ze bij mekaar is. Wonder of ik jouw type is. Right? Of zien ze mij net als een pra, baby, zeg me waar die vibe is. Want ik wil in jouw boundaries crossie. Of mijn kansen op portie. Of van jou die gedachte gie ik like dan een fossie. Ik leg alles op de tafel en je beloven dat je nog je. Stel die belangen aan de opties.